Niet normaal, jong. Goh. Ja, dat is een Supercell, man. Begin. Man, kijk, jong. Normaal, jong. Ik moet dat wel niet volledig openzetten, man. Het zullen goede beelden zijn. Nee. Wat er geen tornado voor komt. Dat vind ik echt mooi. De tip van de goede camera is zo weinig mogelijk praten. Dat ga ik eraf niet. Zullen we dit aan het werken of niet? Het zal wel serieus beginnen waaien. Kijk, man, dat is precies Amerika. Zit je blij dat je gewoon beelds niet aan het maken zit? Hm? Zit je blij dat je gewoon beelds niet aan het maken zit? Nee. Dan maak je toch niet alle dagen mee. Als je dat op YouTube wil zetten, de mensen die gaan dat horen. Zo. Ofwel komt je internet. Het is heel dichtbij. Mooi. Die trekt het hem allemaal niet aan. Ja. Maar wat ik nog wel doe is wel voorlag. Nog goed in die roepen. En, Die flippen. ik hoop eigenlijk, jong. Mijn batterij is ook al leeg. Ben je niet voorbereid? Jawel, maar het is een slechte batterij. Ik hoop eigenlijk. Hier wordt er zeker van hoor, hè. Want het is om hier. De batterij is op juist als het naar hier komt.
Als ik kan lukken, kan ik het nog 10 minuten filmen. Als ik kan lukken, anders is het gedaan. Toen hadden ze van altijd zo het lampje in de hand heeft. Weer maar ik zo het lampje in de lamp. Paniek. Ik heb altijd bezig bent. Maar toch, dat lijkt me wel een gevoelig onweer iets, hè. Als je veel ontladingen. Smeren gewoon hoog in de lucht. Sneeuwt dat het worden. Nee, dat is een Supercell man. Die hebben wel Supercell. Bij een gewone onweer is dat zin niet, hè. Ja, toch dan maar hoor. Ja, maar man echt gewoon weer toch. Die slingers gewoon. Dat is precies af. Dat is wel goed in de lucht. Nou, maar wat gaat eruit vallen, hè? Oh, of 10 of 12. Nee. Dat is altijd af te wachten, hè. Goed doen. Als ik een hond was, hè. Komt dicht, hè? Die dan het moet doen, hè, best. Nou, die zal wel in de bush schieten. Of gaan er niet, man? Hé? Nu denk ik het allemaal, jongen. Moet zien, dat ik zelf wel dan weer te kijken. Dit is de paniek. Het is stoppen dat mijn camera nog even volhoudt. Ook typisch nu wat er mee uitleggen, je valt hem niet op. Ja, hij was opgeladen. Een camera met 500 euro en dan zo direct die batterij weg, dat kan niet. Maar het is een slechte batterij, mis. Morgen moet ik er 3 uur mee kunnen filmen. Ik ben maar even bezig.
Nou, we moeten niet meer lachen. Ja, als dat moest beginnen, dan draai je niet maken. Nou, dat is gewoon een pijl, nee, man. Nee. Zo, als het blijft filmen toch? Oh, de wind begint. Godzilla. Als ik naar de wind kijk. Minder dan weg, precies, heb ik zo'n indruk. Is het niet? Mm. Komt de wind niet van links? Het zal het al sinds nee beginnen liegen of iets. De wind is hem aan het wegduwen. Een schamschot van Wenen. Nee, jongen. Het is door en het is... Zie je dat de wind gaat? Nee, het Ja. is niet. Het komt. Watch out. Look out. Steekt veel wind op. Hopelijk is genoeg wind dat al dat gras wegblaast, dus dan moeten we meer niet meer opvegen. Ja, maar dan die auto's niet beginnen vliegen. Dat is niet de bedoeling. Dat niet waar? De auto's. Wat was dat eigenlijk? Of dat was wegvliegen, hey. Als je dit allemaal op YouTube wil zetten en die mensen niet horen nou, auto's wegvliegen, die wil ik zeggen. Mhm. En dat wordt Oh ja. nou, dat was een krak. Ho, ho, ho. Bang bang. Ho, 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 ho. Ja, Nou, dan heb ik iets kunnen afzetten misschien. goed. Goed hè? Oh, dikke nozen, maat. Dat is big guy. Oh ja, Cool. nou wordt gevorderd nog. Nee, dat misschien niet echt. Nou, doe dit. Oei, oei.
Gewoon een paar rotjes vernieuwd worden, jongen. Ja, dat is Bam! Attack of the Clones. Nu hebben we dubbele begraven. Ja, dat toch... Oh, ja. Heel de kant, dat is waar ook. Ja. Dangerous. Water at the closet. Maar ik word niet doen. Ik word nog. Ja. Dat was Amerika, hè? Veel botten is al. Heb je al precies overstroomd? Goed. Nee, dat niet.
Dat is al voorbij. Dat weet ik niet. Dat wordt even toch eens kijken, volgens mij is het dan door het stroomval. Dat is jongen. Stroom door het stroom. Hier is goed echt in. Ja, ik heb ook geen nachte stormchaser gereden. Ik heb een stormchaser. Dat is een Supercell, man. Ik hoop dat er een paar rottes goed beschadigd zijn. Hè? Dat zal wel. De buurvrouw waren een auto. En SR's zijn allemaal. Oei, dat doet hij niet goed? Ik weet het niet zo. Nee, dat maakt niet goed. Ben je dat er een pan kapot is, hoor? Ik weet niet, iedereen op het hoek. Och ja, binnenkort zie ik het nog. Het is even pauze, pees ik. Ja, ik voel het. Doe erop. Er zullen wel wat pannen gesnoeven zijn, pees ik. Maar het is nog niet gedaan, hè. Ja, ronde 2 mocht alles kapot, jongen. Ja, maar uit. Jawel, man. Ja, nu komt onder 2. Dat zal wel Ik neer zie zijn. beneden dat water, jongen, op de grond. Ja, dat is, oftewel de navel die vol bakken aan het invallen is, of... De grote moet er nog komen, vent. De grote was die. Hoest water. Ah, ja, zo druk in hier. Het is veel lekker weer dan zeker, hè? Nu moet je wat te kijken. Maar gewoon vleugels kijken wat er goed is. Ja, nou een vlug is gesprongen eigenlijk. Wat is de mond? Jullie, overal gaat niet. Ja, dat is van tak, hè. Dat. Och. Ja, man. Ik zie wel dat er op het gras al niks van overvalt. Ja, dat moet je helemaal. Ik wist naar de verder door kijken, want... Nu komt ronde 2, hoor. Oh, als je slecht zeg. Mooi man, even vol. Kunnen jullie niet gewoon in een bris steken of zo verder van? Nee. Moet die batterij eruit pakken? Ja, nu dan moet dat hier open aan de zijkant. Dat gaat niet. Ja. Wacht. Ja, dat is deftig, moet ik zeggen. Mooi. Ik heb gewoon een paar gatjes in het rest gezet. Echt wel Goed aan het regenen, dat is ook aan mij. Doe dat duwen. Dat heb ik niet gedaan.
Nou, als je het leeg zeg, alsjeblieft. Zo'n momenten. Wie valt weer al is. Nee, dat kan een deal, hè. Dat is wel niet cool, hè. Ja, like dat gezegd, kan ze dan subiet nog neer. Maar het is Nou wordt het nog niet zo neer als hagelbal. Pas op, ze kan het wel goed in de buurt worden. Als het like bij de duels was, dan moet ik het wel moeten doen. Hela man. Mannen. Muziek man. We boeken. Ik doe het met de man. goh. Dat. Oh, het regelt dan niet meer binnen, dus het zal nog meer wel opgeven, dus gewoon. Nou, we zijn nog steeds aan het filmen, dus. Dat is van de soepje. Nou, dat was wel straf om hier, hè. Ik heb even een beetje naar de andere kant goed moeten kijken. Wat dan op de boer, hè. Kom on, hallo. Nee, nou zal we doen zijn. En hoe krijgt men hagel echt? Dat weet ik niet, hè. Is het niet als het in de lucht kilometers koud is en dan valt naar beneden of zoiets en beneden is het warm of zoiets dat je dan hagel krijgt? Ik denk dat het niet voor de tweede. Ja, vanaf als kind al voor, zeg ik er altijd van geweest, van om niet. Ik weet het wel, omdat ik een boek van het toernooi is. Dat voor er veel printpapieren gekost. De kracht van de natuur, dat is, ja, van de aan het gedaan worden. Dan heb ik het volledige. Dus. De winterstroom over er zit nog wat spasmen trekken. Als je een beetje naar buiten of willen we zo een ijs zijn? Die zijn wel weg, zijn nog niet.